Elfriede Cederboom, geboren op 12 april 1930 te Paramaribo. Vrouwenrechtenactivist, oprichter, vrouwenopvang, Stigris. Elvia Elfriede Cederboom Rietveld was vanaf 1968 actief in de vrouwenbeweging, die zich op weg naar de staatkundige onafhankelijkheid van Suriname ijzersterk manifesteerde. Ze was van 1970 tot 1983 bestuurslid van de Nationale Vrouwenraad NVR, die zwaar inzette op bewustwording en verbetering van de rechtspositie van de vrouw. Cederboom bezocht vele conferenties van de International Council of Women, waarbij de NVR sinds 1973 was aangesloten, en de Regional Council in het Caribisch gebied. Van 1976 tot 1990 was Cederboom verbonden aan het Nationaal Bureau voor de Vrouw. Cederboom nam in 1981 het initiatief voor de oprichting van de stichting Tehuis voor Vrouwen in Crisissituaties, Stigris. Het tehuis, met 14 opvangplekken, zat vanaf het begin vol. Op 12 december 2011 verwoestte een brand de vrouwenopvang. Een nieuw bestuur realiseerde met donaties van de serviceclub Quota Suriname en bedrijven de gemoderniseerde herbouw, waarin ook plek is voor kinderen van de vrouwen. In 2018 ontving Cederboom de Human Rights Award van de Europese Unie.